Welkom op de camping Veerse Weer. Wij zijn de familie Jaspersen. Ik run samen met vrouw en kinderen camping in Wolfsdijk. De geschiedenis van ons bedrijf begint al begin jaren 60. Ik ben er zelf pas bij betrokken sinds 86. Ik kwam van school en ja, ach, je kijkt dus rond in de wereld en mijn pa die zei, ga jij dat maar doen. Nou ja, en zo is het eigenlijk een beetje begonnen. We hebben altijd geprobeerd om echt met het gezin te doen. Nou, het gezin groeide en het bedrijf groeide ook, dus dat groeide samen mee op. We zijn al jaren klant bij Kraakman. We werken in principe met de machines van John Deere. Kraakman zit gewoon heel kort bij. Het is van origine een goede zaak. En letterlijk, opa was er al klant. Service is goed, kwaliteit is goed, het loopt gewoon goed. Onze contactpersoon binnen Kraakman is eigenlijk Wim van der Mortelen. We doen wat we zeggen, afspraken zijn afspraken. En als het goed is, dan mogen we gewoon verder gaan.